Burgemeester, de microfoon is aan u. Dank u wel, meneer Van Maas. Nou, allereerst naar jullie allemaal. Het spijt me dat ik wat te laat was. Dicht in de microfoon praten. Ze zeggen altijd dat ik wat afstand moet houden. Maar ik had begrepen dat Hulhuis zijn eigen kwartiertje kent. Nou ja, dat heb ik maar na een jaar burgemeester zijn, dacht ik, moet ik dat maar toepassen. Maar dat is dus ook weer niet goed. Dat heb je natuurlijk met die mensen die uit het westen van het land komen. Die snappen het nooit helemaal precies. In ieder geval, het is het tweede jaar dat ik dit mag doen. Vorig jaar nam ik mooi weer mee. Vandaag neem ik prachtig weer mee. Kan je niet ontkennen. Het wordt één groot zomerfestijn, want tot en met maandag is dit de lucht die boven ons hangt. En daar verandert niets van, dus dat zal een geweldig festijn weer worden hier in Hulhuizen. Voor de 40ste keer. Geweldig, die mensen die hun schouders eronder zetten om dit te organiseren. En toen meneer Van Maas vorig jaar bij mij kwam en zei, burgemeester, we hebben een probleempje, want op het tweede weekend van mei willen wij van Pinksteren en willen wij ons Pinksterfestijn organiseren. En laat nou ook de Haalderense, Lingewaardse, mijn feesten in dat weekend zijn. Ik zei, meneer Van Maas, problemen zijn er om opgelost te worden en ik moet eerlijk zeggen dat Matthew Damon van de Lingewaardse Meifeesten na een klein beetje aandringen zei van, ik doe mee, ik verplaats voor één keer mijn meifeesten, want die traditie van Hulhuizen, die hebben we nog niet in Haalderen. En ik heb respect voor de traditie. Dus het feest kan hier volop plaatsvinden en hij was overigens zeer tevreden met zijn Lingewaards aprilfeesten. Eén praatje is genoeg, meneer Van Maas, dat dacht ik ook. Maar ja, je bestaat maar één keer 40 jaar. Als speeltuinvereniging Hulhuizen. Er zijn momenten in het jaar dat een burgemeester dit doet. Dan draait hij eventjes met het wapen. Want kom maar eens kijken. Dat vind jij vast wel mooi om te zien. Het mag even, hè, meneer Van Maas. Even, want hij vroeg, hoe ziet die ketting er nou uit? Nou, aan één kant heb je de wapens van Bemmel, Huizen en Gent. Heel goed. Maar aan de andere kant heb je nog een wapen. Weet je waar die van is? Van de koningin. Die is van de koningin. En die mag ik alleen in hele bijzondere gevallen aan de voorkant dragen. En dames en heren, vandaag is zo'n heel bijzondere situatie. Meneer Van Maas, ga eens rustig zitten, want ik heb even het woord nu. En burgemeesters laten zich dat nooit zomaar afnemen. Kijk naar de raadzaal. Dames en heren, het is een bijzondere opening van dit Pinksterfeest in Hulhuizen. 40 jaar het Pinksterfestijn in Hulhuizen. En al 30 jaar, verleent daar iemand zijn medewerking aan die uit het westen van het land kwam, bij de KEMA ging werken, maar bekeerd werd tot een echte Hulhuizer. Dat is jullie gelukt, Hulhuizers, om de heer Van Maas te bekeren. En dat is goed ook. Hij is op een enorme, inspirerende manier aan het werk gegaan binnen Hulhuizen. Hij heeft de speeltuinvereniging op sleeptouw genomen. Hij heeft gekeken naar deze accommodatie, wat er aan te verbeteren en wat er aan te handhaven was. En ik moet u uit eigen ervaring zeggen, hij is zo iemand die bij je aanklopt en waarvan je het gevoel hebt, dat is een man, zo hebben we er in onze gemeente gelukkig heel veel, die brengt iets tot stand. En nu is het zo, meneer Van Maas, dat u heeft het meeste in de hand bij deze speeltuinvereniging, maar niet alles. Het is namelijk zo dat achter uw rug om, in de goede zin van het woord, een aantal mensen hebben gezegd, in de trant van Moederdag, dit verdient een bloemetje. Nou is er één probleem, Hare Majesteit schenkt geen bloemetjes. Althans, dat doet ze niet zo vaak.
Maar het is wel zo, meneer Vermaas, en ik kan het hele verhaal voorlezen, maar het is wijd en zijd bekend, dat uw inbreng en uw inspanning voor deze speeltuinvereniging van dusdanige grote waarde zijn en dus voor Hulhuizen zo inspirerend zijn. Want waar vind je zo'n kern met zo'n Pinksterfestijn, met zulke artiesten, met zoveel spontaniteit voor jong en oud, dat het Hare Majesteit de Koningin behaagd heeft om u vandaag, en dat is buitengewoon bijzonder, want meestal gebeurt dat vlak voor Koninginnedag, maar we hebben gezegd, als we het doen, doen we het op de plek waar hij thuis hoort, en dat is op het Pinksterfestijn in Hulhuizen, om u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. En daar wil ik u graag van harte mee feliciteren. U heeft het meer dan verdiend. En daarom wou ik u eventjes bij mij hebben. Ja, meestal doen we het wel op een keurig kostuum, maar u kon dit niet vermoeden. Juist.